Muziek en bier? Nou, dat gaat prima samen. Proost. Ja, de popmuziek is geïnspireerd door bier en ook overgoten door bier. Er zijn zelfs bands met een eigen biermerk. Ik zal eens een paar voorbeelden noemen. Iron Maiden heeft sinds kort een eigen biertje en dat is genaamd naar de single The Trooper. Nou, dan gaan ze er wel in hoor, met zulke muziek. Het ben je ook. Andere band met een eigen biermerk is de band Kiss, Destroyer. Voor Kiss is dat niet zo abnormaal, want die verkopen alles eigen merk. Tot wc-papier toe, geloof ik. En dan heb je uiteraard normaal met haar eigen bier. Ja, dan hoeven ze er eigenlijk ook niet meer af te vragen van mama, waar is mijn pils? Maar niet alleen popgroeps hebben een eigen biermerk. Zelfs onze eigen Guus heeft een eigen biermerk. Groots Bier is een paar jaar geleden uitgebracht door Bavaria. Want ja, Bavaria en Guus horen toch wel een beetje bij elkaar. Want wie kent niet dit nummer? En er was nog nooit beter bier dan in, inderdaad, Café Het Egeland hier. Was nog nooit beter bier. Bent uit heel Warenbeek, bekend van de Bigse feesten. Als je aan bier denkt, dan denk je uiteraard aan Duitsland. Ja, als er één bierland is, dan is het Duitsland wel. Oktoberfesten. En als je dan gaat googelen, dan kom je op een gegeven moment toch altijd de naam in de top 10 van de biersongs van Botstegen. En dat is een Nederlandse band. En dat nummer 7 dagen lang, ja, dat is op zich een ultieme drinklied. Het is ook in het Duits vertaald en daar, ja, daar zijn ze heel populair. Zelfs tot in, ook toen vroeger in Oost-Duitsland toe. Zoals Guus Meeuwis bij Bavaria hoort, heb je natuurlijk heerlijk, helder, Heineken. Maar de leukste commercials van bierreclames vind ik met de muziek van Rolf. Die hebben toen de tijd met 4 jaargetijden bier hebben ze het nummer van de Zombies uit de jaren 60 in de commercial verwerkt. Ja, er zijn regelmatig natuurlijk zangers of bandleden die dronken op het podium staan. De Dead Kennedys. Die hebben er zelfs een nummer over geschreven. Too drunk to fuck. Well, I'm telling you, you're out of luck. I'm rolling down the stairs, too drunk to fuck. Maar ja, we kennen allemaal wel het gevoel van dat we te veel drinken. En als we dan bijvoorbeeld op zondagmorgen wakker worden, dan denken we, ik drink nooit meer. Het ultieme katerlied vind ik eigenlijk van Johnny Cash. Geschreven door Chris Christofferson. Sunday morning coming down. Ik zal het eens opzetten. Well, I woke up Sunday morning with no way to hold my head. That didn't hurt. And the beer I had for breakfast wasn't bad, so I had one more. Voor dessert. Ik drink nooit meer.